Goedenavond, het is maandag 26 december en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Na 2 coronajaren kunnen mensen eindelijk weer naar de meubelboulevard op tweede kerstdag. De een komt voor de gezelligheid, de ander is echt op zoek naar dat ene meubelstuk. We zijn eigenlijk op zoek naar wat nieuwe meubelen, nieuwe kasten onder andere. Dus vandaar dat we zeiden vanmiddag, het is toch niet zo mooi weer en dan gaan we maar even naar Poortvliet. Het is voor veel mensen een traditie op tweede kerstdag naar de woonboulevard, voor u ook? Nou ja, kijk, het komt nou toevallig zo uit, maar niet dat we het elk jaar doen. Hoor. Maar dit jaar wel. Is het nou een traditie voor u om op tweede kerstdag naar woonboulevards te gaan? Nooit, nog nooit geweest. Het is de eerste keer. En we gaan altijd hier naartoe en ik zag dat ze hier open waren, dus toen dacht ik, nou, dan gaan we maar kijken. Het is eigenlijk meer voor de gezelligheid. We dachten, nou, een beetje minder weer. Ik ben natuurlijk toch met mijn moeder een beetje beperkt gezien de mobiliteit. Dus woonboulevard Poortvliet een geschikt moment. Daar natuurlijk een kopje koffie en dan vinden wij het prima. De parkeerplaats staat aardig vol en in het pand van woonboulevard Poortvliet zijn behoorlijk wat mensen te vinden. Toch is het volgens directeur Herman Bouwman niet hetzelfde als voor corona. Het is vandaag op zich behoorlijk druk. Alleen in het verleden waren de kerstdagen wel drukker dan ze tegenwoordig zijn. Omdat tegenwoordig heb je ook heel vaak de zondagopening. En ja, dan bezoeken veel mensen ook al woonboulevards. Dus het echt unieke is er wel een beetje af. Wat merkt u nu van mensen die uw winkel bezoeken? Komen ze dan meteen kopen of is het vooral oriënteren? Ja, het is uiteindelijk een combinatie van die twee. Zowel oriënteren als directe aankoop. Het is vaak zo dat er op kerst wordt georiënteerd of op dit soort dagen wordt georiënteerd. En dat men dan in de loop van de week weer een keer terugkomt om uiteindelijk de aankoop definitief te doen. Veel kerstbomen worden de komende tijd bij het grof vuil gezet, terwijl ze eigenlijk nog best nuttig kunnen zijn. Kijk, je bent misschien zelf klaar met de boom, maar de boom is nog niet klaar met jou. Je kan de gezaagde boom heel goed knippen in stukken. Dan kan je hem gebruiken om je kwetsbare planten mee af te dekken. Je kan hem helemaal verknippen of soortement vermalen en als mulliglaag in je tuin gebruiken. En dan blijft er verder niet veel meer van over. Dan gaat hij terug naar de natuur voor een rijk insectenleven. En het voorkomt verdroging als we weer zo'n hete zomer krijgen. Heb je een boom met kluit, dan kan je proberen om hem over te houden voor volgend jaar. Dat is een uitdaging. Je kan hem in de volle grond zetten, maar let op, zit je op de Zeeuwse klei, voeg dan wel tuinturf toe. Hou hem anders op je terras in een pot of een mand en verwen hem met water en voeding. En dan is het een grote uitdaging dat hij volgend jaar nog een seizoen meedraait. Wat kan je nog meer doen met een boom met kluit? Nou, je kan er natuurlijk heel de aankomende winter van genieten met versiering voor de vogels. Nuttig, gezellig en leven in de tuin. Als 5-jarig meisje sprong Rosita Rijnhout voor het eerst op een racefiets. En inmiddels is deze hobby uitgegroeid tot een echte carrière. Want de renster uit Wolfhardtsdijk maakt in het nieuwe jaar de overstap naar Jumbo-Visma. Een droom die uitkomt. Ik had het niet verwacht in de eerste instantie, maar ik ben heel blij met deze uitdaging en ik ga er eigenlijk vol voor nu. Dus benieuwd naar het nieuwe jaar. Ze is nog maar 18 jaar oud en de afgelopen 2 jaar is ze gegroeid. Haar kwaliteiten liggen bij het klimmen en daarom is ze ook gevraagd door haar nieuwe ploeg. Ik verwacht dat ik eigenlijk veel ga leren. Ik hoop dat ik veel ga ontwikkelen, mentaal en fysiek. En waarin wil je beter worden? Ik wil beter worden in klimmen, maar ook in de Belgische vlakke koersen, zoals Ronde van Vlaanderen of gewoon grote klassiekers. Vind ik zelf heel leuk, dus ik hoop dat ik daar ook in ga verbeteren. Haar droom om bij een grote ploeg te rijden is dus inmiddels uitgekomen, maar de Zeeuwse droomt nog verder. En mijn droom is wel de Giro te rijden of een grote ronde. Ja, natuurlijk wil ik wel gewoon een goed prof worden, dus dat betekent dat ik gewoon veel ook wil winnen. Maar dat is natuurlijk niet zo makkelijk als dat ik het nu zeg. Dus daar ga ik hard voor werken. Deze kerstshow met maar liefst 3000 lampjes bouwde Gideon Nederpelt op zijn gevel in Vlissingen.
Ongeveer een heel jaar ben ik daar mee bezig. Zowel de lampjes solderen als het programmeren van de software en de shows. Om zijn buren niet te belasten speelt Gideon zijn kerstshow een half uurtje af op weekenddagen. Sommige buren die reageren daar goed op, de anderen geen idee, want die komen niet kijken. Heel mooi allemaal, maar wat vindt zijn vrouw er eigenlijk van? Soms wel eens vervelend als je 100 keer hetzelfde nummer in een jaar hoort. Maar voor de rest, ik vind het leuk dat hij het doet. Hij is ermee bezig en je ziet het niet overal, dus dat maakt het apart. Hier staat de controllerkast waar alles in zit om te besturen. De Canariesprenk in Vlissingen is geen doorgaande weg, dus Gideon mist nog een beetje aanloop. Ja, dat is jammer, want dan heb je waarschijnlijk veel meer bekijks. Maar ik doe het ook een deel voor mijn eigen, omdat het leuk is. Vanavond en komend weekend, van vrijdag tot en met zondag, kan je de kerstshow nog bewonderen van 7 tot half 8  's avonds in de Canariesprenk in Vlissingen. Het was nog een beetje een donker en een beetje guur begin van de dag met veel bewolking, enkele buien ook en een vrij krachtige zuidwestenwind. Maar het trok allemaal snel voorbij en het werd een heel ander plaatje dan gisteren met vanmiddag veel zon. Wel ging de temperatuur omlaag naar 7 à 8 graden. Het wordt ook redelijk koud vannacht. De minimumtemperaturen lopen uiteen van 2 tot 5 graden. Aan zee staat nog een vrij krachtige tot krachtige westenwind die een bui mee kan nemen, maar landinwaarts is het een stuk kalmer. Dus dat wordt een vrij koude start morgenochtend, maar er zijn flinke opklaringen. Er kan een enkele bui vallen. Morgenavond komt er uit het westen een nieuw regengebied. En de wind is windkracht 3 tot 5 en aan zee windkracht 5 tot 6 uit het zuidwesten. De maximumtemperatuur is 7 à 8 graden. Woensdag is het zachter met 10 graden, maar het gaat ten koste van de opklaringen en zowel 's nachts als overdag zijn er enkele perioden met regen. Daarna is het een beetje buiig en in ieder geval tot oud en nieuw blijven de temperaturen behoorlijk hoog. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.